zien we al de hele dag op pad in Parkstad. En we hebben 0 plekjes gezien waar de oranje koorts al uitgebroken wordt. En dan te bedenken dat het 2 weken voor het WK is. Maar hey, is volle bak versierd. Op nummer 90. Daar ben ze nog mee bezig. Oh. Huur ik wat? Ja. Oké. Wel fijn dat mensen dan even aangeven dat ze ongeveer zien. Bijna. Doe rustig. Oh, misschien rolstoelen. Misschien deur de door om even. Volgens mij is het een hele opgave. Goedemorgen. Oh, zijn Hallo. jullie aan het filmen? Ja, wij komen voor de versieringen. Oh. Ja. Voor de versiering. Ja, mogen we even een praatje komen maken? Nu even niet, omdat ik ben even bezig, hè. En even van die trap naar beneden lopen, heeft me helemaal kapot gemaakt. Bent u niet lekker? Bent u Nee. ziek? Nee, even mijn stoel weer naar beneden halen, omdat ik ben met de voet naar beneden gekomen. Ja. Dat ik heb een traplift. Maar wat gaat het eigenlijk over? Nou, wij maken voor de Limburgse televisie, Ja? voor L1, maken wij een programma. Ja? Oh, wacht, daar komt de traplift aan. Ja, ik heb het met Oh, je heeft de afstandsbediening. afstandsbediening. Ik Ja. dacht al wat. Oh, dus, en wij maken een programma dat heet Onderweg. Ja? En dan rijden wij gewoon door de hele provincie. Ja? En als we ergens iets zien waarvan we denken van, hé, maar dat is leuk, dan gaan we erop af. En u bent de eerste die wij vandaag in Parkstad zien, die al heeft versierd voor Ja. het WK. Ja, dat heeft mijn man gedaan. En waar is uw man nu? Die is nu werken. Oh, die is werken. Ja, Oh, u bent nu een beetje op adem, hè? U Ja. bent nu weer een beetje rustig. ja, Mag ik me even voorstellen? ja, even. Ik ben een slechte been. Hallo, ik ben Bas. Ik ben Marlene van Veldhoven. Marilien. Marlene van Veldhoven. En bent u voor Oranje of bent u misschien wel voor Curaçao? Voor beide. Ja? Want ik verwacht binnenkort mijn de vlaggen van Curaçao ook. Kijk. Ja, Heeft u familie op Curaçao? ja, Ah, kijk. ja, Dan krijgt u het nog druk ja. met voetballen kijken. Ja, Maar bent u oorspronkelijk van Curaçao? ja, ik ben oorspronkelijk uit Curaçao, ja. En hoe lang bent u al hier? Bijna 40 jaar. Boah, Ja. nog wel eens terug geweest? Ja. Ik ben 20 jaar geleden ben ik terug. Voor het laatst. Ja. Geen familie meer daar? Jawel, ik heb mijn moeder nog. Oh, Mijn moeder is 90. Zij woont alleen. maar u gaat me toch niet vertellen dat u al 20 jaar uw moeder niet meer gezien heeft? Nee, we bellen iedere dag via WhatsApp. Maar u heeft haar dan al heel lang niet meer geknuffeld? Nee. Oh, En dat wil ik heel graag. Maar het is toch, ja, een beetje lastig. waarom is het lastig? Ja, mijn man moet gaan werken. En die moet voor mij zorgen.
En ik durf niet alleen dat ik zeg, ik kan alleen naar Curaçao. Oh. Ja. En u heeft ook geen kinderen hier die... Jawel, ik heb 2 kinderen, maar die wonen niet bij mij. Die wonen als zelfstandig. En die hebben niet zoiets van, we nemen mama even mee naar oma. Ja. Ja. Ik denk het niet, ze werken ook, dus Ja. ja. Oh, maar ik kan me wel voorstellen dat dat voor u heel moeilijk is. Ja, ja, ja. Hey, en u heeft dus een traplift, Ja. want u loopt 2. moeilijk. Ik loop heel moeilijk. Ik heb 2 trapliften. Ik heb ook 1 om voor naar boven te gaan. U heeft 2 trapliften? Ja, ik heb hier en voor wat hier Oh, voor is nog één verdieping een hoger. verdieping, ja. Ja, Maar heeft u knieoperaties gehad? ja, ja. En ze zijn nu aan de vervanging toe. Maar ja, ik durf het ook niet. Ik heb van 19, even kijken. Oh, ik ben nu even in de war. Het is bijna 15 jaar geleden. Heb ik beide knieoperaties gedaan. En heeft dat te maken met slechte knieën of Nee. met werken? Nee, ik denk bij mij is dat door de suikerziekte. Ah, Ja, ja. Heb ik ook jaren suikerziekte. en dan moet u natuurlijk wel goed oppassen met eten Ja. en zo. Ja. En ik heb nu een insulinepomp. Dus die zit zo op mijn buik. Uh-huh. En een sensor en die insuline. Dus samen op mijn buik. Oké. Dat Dus is, dat is nu wel een beetje makkelijk, maar dan moet je om de 3 dagen wisselen. Ja. dat is heftig. Dus als je zo ziet. Oh, daar. Oh, zo gaat dat. Ja. Dit is de meter Ja. en dat is de insuline. En dan moet ik om de 3 dagen wisselen. En dat kunt u zelf. Ja, ja. Ja. Hey, en hoe komt u de dagen door? Ja, ik zit alleen de hele dag met de tv aan. Ik kan niet veel doen. U heeft geen hobby's? Nee, ik heb geen hobby's, geen vriendinnen, Oh, niks. hoe kan dat? Ja, ik ben gewoon een, hoe moet je zeggen, een huismus. Een kluizenaar. Bent u altijd geweest? Ja, altijd. Op een gegeven moment ook aan huis gekluisterd? Aan huis gekluisterd. Ja. Ja. Maar Ja. zijn er ook leuke dingen die u samen met uw man doet? Ja. Ja, we kijken samen naar de sport. Voetballen. Dat is het enige. En naar bondgenoten. Naar bondgenoten, oké. Ja. Oké. Ja. Hey, en voor welke club bent u dan? Ja, dat is mijn man is voor Roda. Ja. Ja. En ik kijk alles. Ik heb geen club. U houdt gewoon van goed voetbal. Goed voetbal. Oké. En honkbal. Ah, Ja. maar honkbal is op de Antillen ook groot, Op de hè? Antillen groter, ja. Ja. Hoe was uw... want u bent al 45 jaar hier. 40. 40. Ja. Hoe was uw jeugd op Curaçao? Ja, goed. Ja? Ja. Ja. Het was goed. Ik heb laatst in maart is mijn jongste broer overleden. Oh. Ja. Net 60 geworden. En overleden. Was hij ziek? Ja, hij was misschien ziek omdat hij is iemand die niet veel praat. Dus dat weet je niet. Oh. Nee, nee, nee. En hoe hoorde u dat? Via uw moeder? Nee, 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 nee. Die vrouw van mijn broer, die had me gebeld. En die zegt tegen mij zo, is Maarten thuis? Ik zeg ja, maar ik hoor haar huilen. Ik zeg, maar zeg me wat het is.
En die zegt, nee, ik wil je niet zeggen. Ik zeg, ja, maar je moet me gewoon zeggen. Ik dacht, misschien was mijn moeder, dat dacht ik. En toen vertelt zij mij dat. Ja. En dan ben je machteloos, hè? Want u zit hier. Hij is op Curaçao Nee, overleden. nee. In Nederland? Hier in Nederland. Oh, in Nederland. Ja. In Nederland. Maar- Ja, hè? U bent wel naar de uitvaart geweest? Ja. Dat is heel heftig. Mhm. Ja. Ja, want u zei uw jongste broer. Ja, mijn jongste broer. En hoeveel broers en zussen heeft u? Ik heb nu nog 2. 2 broers. Ik heb geen zussen. Dus hij was echt de kleine van de familie, de jongste. De jongste. Ja. Ja. Ja.